Hoi, jij hebt het prachtige, mooie flesje in handen van de Arbequina olijf. En daar maken ze bij Finca Duernas fantastische olijfolie van. Een olijfolie die je vooral kan gebruiken in de salade, op een stokbroodje of eigenlijk overal bij. Wij in Nederland zijn niet zo gewend aan olijfolie. Dus wij doen een heel klein beetje vaak door de salade. En in het buitenland, met name in mediterraanse landen, daar strooien ze gewoon een heleboel van die olijfolie overal overheen. Ze maken rustig een liter fles op in een week. Maar goed, dat hoef jij niet te doen, want deze mooie arbequina-olie kan je fantastisch gebruiken, zoals ik al zei, in een salade en op het brood. Hij is van Finca Duernas en Finca Duernas is een olijfboomgaars, waar ze olijfolie maken, in de buurt van Granada. En dat is in het zuiden van Spanje. En in Spanje, uit Spanje komt de meeste olijfolie ter wereld. En deze finca is dan ook nog eens een keer uitgeroepen tot de beste finca van heel Spanje, waar ze de mooiste olijfolie maken. Het is een hele biodynamisch werken ze, met een heleboel, ze hebben in naast de boerderij hebben ze een groot gebied staan waar zonnepanelen staan om zoveel mogelijk zelfvoorzienend te zijn. De olijven worden 's morgens heel vroeg geplukt en dan zijn ze in een half uur bij de molen waar ze geplet worden. Er wordt maar 8 liter van 100 kilo afgehaald. Dus het is zo zuiver mogelijk en ze worden zo zacht mogelijk geplet. Ze worden ook heel jong van de boom afgehaald. Wanneer ze voorzichtig de verandering van kleur krijgen van groen naar paars. De eerste olijven zijn dus voor deze olijfolie. En die worden dan heerlijk in heel Europa verkocht. En nou, jij hebt hem nu in je handen, want zoveel kan je hem niet krijgen. Ga ervan genieten. Heerlijk op een stokbroodje met een beetje zout. Hij heeft een klein beetje, hij is zacht, maar een klein beetje iets pittigs, iets peperigs in de smaak. Dus hij is hartstikke lekker. Ga ervan genieten. Doeg!